I have a beautiful baby boy who's healthy and happy. Maar het ging bijna mis. Camilla had een enorm zware bevalling van haar zoon. Ze zegt dat de artsen tekort schoten bij de behandeling. You hear about women dying, but you know, you don't really understand the scope until it hits you, until it's you. Ze bleek zwangerschapsvergiftiging te hebben, hoge bloeddruk. Iets waar ze niets over wist, maar wat vaak voorkomt bij zwarte vrouwen. My mom was so scared. My husband was thinking he was gonna lose me. Zwarte vrouwen en hun kinderen zijn bij de bevalling extra kwetsbaar. Van elke 1000 blanke kindjes die worden geboren in de VS overleven 4 de bevalling niet. Van elke 1000 zwarte baby's sterven er 11. Dat is bijna 3 keer zoveel. Waarom zwarte vrouwen meer risico lopen, heeft verschillende oorzaken. Ze zijn armer, met minder goede verzekering, dus minder goede zorg. Ze zijn soms ongezonder, met meer kans op chronische ziektes, zoals diabetes. Maar ook spelen er vooroordelen. Ze worden minder intelligent geschat en krijgen minder informatie. Ook wordt hen minder pijnstillers toegediend, weten experts. When a black woman is in labor, she's not immediately offered pain management. There's a hold on it because it is immediately inherently assumed by the medical society that black women have a higher tolerance for pain. Dit is Denise Bolt. Zij heeft al heel wat bevallingen meegemaakt als zwangerschapscoach, ook wel doula genoemd. I'm here, guys. Hello, hello. It's the doula. In haar werk zet Denise zich speciaal in voor zwarte vrouwen, want die hebben zelf vaak niet eens door dat ze een verhoogd risico lopen. Unfortunately, the poor black woman almost has to have a medical degree to say, hey, before we do something else, could you do this test? Could you follow up here? Could you do that? And that's not fair. Camilla was erg blij met de hulp van haar doula. I could not have done this without her. My entire family could not have done this without her. En wie denkt dat dit alleen in Amerika voorkomt, dat is zeker niet zo. Ook in Nederland hebben zwarte vrouwen verhoogd risico op zwangerschapscomplicaties. Erik Mout aan RTL Nieuws, New York.